De 70-jarige Haribans Gobind is gisteren bij een verkeersongeval te Saramaka overleden. Gobind, zijn echtgenote en zijn dochter reden over de Gangarampandeweg toen hij vermoedelijk de controle over het stuur verloor. Het voertuig kwam tegen een elektrische mast aan met het noodlottige gevolg voor Gobind. Hij overleed ter plaatse. Zijn vrouw en zijn dochter liepen wel letsels op, maar mochten na behandeling op de spoedeisende hulp naar huis. Met het overlijden van Haribans Gobind stijgt de verkeersbarometer naar 37.